Sabrina, how do you feel? Not good. Why is that? I'm scared. No. You're gonna be great. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, you can put there. I wish I knew how to zoom. Was gisteren. Het was gisteren. Doodherdenking. Oké, ben je bang of niet? Ja, Heel veel of een beetje? een beetje. Is het pijn? Maar eventjes is niet zo. Nee. Nee. Geen Is het veel pijn. erger voor andere piercings? Welke heb je? Nee, maar ik had een keer aan de tong. Doet het pijn nog? Ja. Ongeveer zo doen. Het is een beetje koud. Ik kan jou verdorven, jouw neus. Dat is geweldig. Koud, hè? Ja. Oké. Ik kom eraan. Gaat wel? You're doing well. So well. I'm getting it all. Ja. Baby, don't cry. Don't cry, baby. You're fine. So proud of you. Oké. That's it. Ja? Ja. Ja, 2 seconden, klaar. Geweldig. How do you feel? Good. Amazing. Ja? You feel alive. Oké. Thank you. Thanks, cameraman.